Hey mensen, top dat jullie weer kijken. Welkom bij een nieuwe werkplaatsvlog. Ja, ze zijn hier buiten al druk bezig geweest. Ze hebben zo'n boom omgezaagd. Er stonden een boel dode bomen, die hebben we laten rooien. Ja. Ik weet niet. Dus, maar daar gaan we het verder niet over hebben. We gaan verder aan de tank. En we hebben nog een nieuwe aanwinst. Ja, het dag zien, Dirk. Kom kijken. Nieuwe aanbieding. Oh ja, ik heb het al gezien, ja. Ja. Dus kijken, man. Ja, nou hebben we in één keer gezegd, ja, het waren niet allemaal dood. Er waren ook een paar berken die we eruit hebben gehaald, maar er waren ook wel die hele lange sprieten en zo. En er was er ook al een keer een op de pick-up gewaaid. Dus. Ja. Tuinieren. Hé, hey, maar kijk hier. Heb je gezien, Dirk? Ja, zonnebranden. Dat is hem. Lesja. Hij doet het. Als het goed is. Heb je hem al getest? Nee, ja, ze hebben hem afgeleverd en ja, Jelle heeft hem gebracht. Ja, jongen, je moet niet zo zeuren, dat is een hartstikke mooi ding, man. Van Jij binnen bent ook- is die van binnen ook vies. Nee, die wordt schoon van binnen natuurlijk, hè. Nee, laten we die onderdelen erin mikken en een halfvol grit en dan zetten we hem aan en dan wordt Laat het... hem naar daar rijden ja. dan. Ja. Zo. Eens even kijken. Oh. Klop. Hier, nou, hij is hartstikke schoon, joh. Kijk maar. Dat is netjes gedaan. Hij is netjes gespoeld, hoor. Zie je dat? Spoelen Ja, ze dat dat? is niet zoveel. Ja, dan moet hem, als je klaar bent, water en een paar klinkers erin en dan laten draaien, toch? Dan maak je hem schoon. Ik heb nooit met zo'n ding gewerkt eigenlijk. Hij wordt nou helemaal schoon. We gaan een straalgrit ingooien. En dan gaan we de kleine onderdelen erin gooien. En waarom gaan we die nou niet stralen? Want we hebben natuurlijk een prachtige straalcabine staan. Dat gaan we niet doen omdat we dan nu de bouwcompressor moeten laten draaien. We hebben al het een en ander besteld voor het luchtsysteem. Maar dat hebben we nou nog niet. En daarbij, we willen eigenlijk de meer grote onderdelen. Net zoals de zoeklichten en dat soort zaken. Die willen we gaan stralen. Maar al die kleine boutjes en kleine piefjes en dingetjes en zo die toch eigenlijk niet zo makkelijk kapot gaan. Die kunnen we beter hierin gooien. Aanzetten. Lekker laten draaien. En het wordt vanzelf schoon. Ja. Mooi, man. Oké. Daar gaat ie. Normaal doe je dit toch met iets anders in. Zand. Met een straalgrit zal het ook vast gaan. Doe je dat met een schep dan of zo? Schep je dat erin? Ja, hoe anders? Ja, dat vroeg ik me af, want dit is natuurlijk Met best, een bats. Een Dit- bats, hè? dit Een is best schep. lomp om dit zo te doen. Zo, ja, maar een zakje cement kan er zo toch wel in strooien normaal. Ja, ik weet niet, maar als je draait hier natuurlijk, dus dan schep je het erin denk ik. Ja, dan kan ik hem toch even uitzetten. Dan. Oké, onderdelen erin dan. Moeten we die nog... deze heeft al veel vet. Moeten we die misschien even schoonmaken? Ja, waarmee? Met remreiniger. Ja, of even die troep eraf steken misschien. Ja, denk je. Ja. Oké. Flop. We zijn wel voorbarig. We gooien gewoon alles er meteen in. Ja. Misschien doet hij het wel niet. Ja, ik denk wel dat hij het doet, eerlijk gezegd. Deze valt. Ja, ik wil even gewoon alles erin mikken, joh. Dit valt al wel mee. Een beetje diesel, maar niet echt. Hey. Kijk, mooi man. Oké, stekker. Stekker erin, aanzetten.
Gaat hij gelijk aan dan? Ik denk het. Nee, ik zie een knop. Ja? Nou ja, elektrisch heeft hij wel een beetje geleden, zeg maar. Zet hem aan. Dan gaat dat natuurlijk niet. Nee, nog niks. Ik zou hem maar terughalen, Oké. zeg nog. Laat hem even een uurtje. Wie heeft dat gedaan? Ik wil zeggen met omdraaien en zo zal ik nog feest zoeken. Ja, je moet toch ook omdraaien worden. Doorheen moet. Gisteren is niet zo dik, dat scheelt. Oh, ik bedoel je nou. Even kijken, hoe gaan we hem... Ja, we kunnen hem toch aan één kant erop leggen. Nee? Ja, maar nou moeten we hem eigenlijk gewoon met tweeën opvangen. Dan kan er toch eigenlijk niks gebeuren. Ja, dat wil zeggen dat we met twee hier gaan staan. Ja. Is goed, laten we het doen. We moeten een beetje mee trekken. En dan... Dat spel zie je wel schuiven, maar dit gaat wel. Loop maar om. Kunnen we gelijk even kijken hoe zwaar het die is. Misschien kunnen we wel gewoon tillen. Oh, Halt. dat is even zwaar als die andere volgens mij hoor. Ja. Eens even kijken. Volgens mij gaat het wel steeds sneller nou. Nou kijk hier. Het troep er wel een beetje af te gaan toch? Ja. Ja, we hadden ook nog dit gehad, hè, met de postvlog. Dus laten we dat proberen met die kleine boutjes. Het lijkt mij handig om het eerst een beetje schoon te maken, want het is aardig vettig en zo. Dus ik ga het eerst even met een beetje tinner schoonmaken.
En dan ja, erin leggen. Ik weet niet of dat hoe dit spul werkt. Het haalt er geen verf af en zo. En dat willen we eigenlijk ook dat het weg is. Hè? Want ja, we willen het laten verzinken. Dus ja, dan moet ook de verf weg zijn. Ja, dat is goed hoor. Weet je wat? We doen het allemaal erin. Zo. Dit is tinner. Oh ja. Vissen maar. Even zo. Zo. Kijk zo. Oh, dan heb je al alle onderdeeltjes los. Dan kan ik ze gewoon eruit pakken. Dat gaat veel makkelijker. Ja, ik ben benieuwd. Dit spul ruikt naar niks. Dit is echt... Het ruikt alleen maar tinner nou, zeg maar. Zo. Zie je, daar zijn het begin al van die vet dingetjes op te liggen daar. Daarom moet het dus wel goed ontvet zijn. Ik denk het goed gewoon uit de tinner. Deze tinner die moeten we maar niet meer gebruiken om verf te verdunnen. Ik weet niet, maar het zal toch wel een beetje etsen of zo. Zo. Oké, ja, nou moet het een end laten wachten, geloof ik. Eén tot 12 uur. Ja, voor het beste resultaat 24 uur. Ja. Nou, laat maar lekker liggen en dan... Ja, ik ben benieuwd wat voor spul het is, want je ruikt het eigenlijk niet en het bruist ook helemaal niet of zo. Het lijkt wel een bak olijfolie of zo waar je in hebt staan, zo hè. Oké, nou laat maar een end sudderen. Oh. Ja, maar deze was volgens mij al in onze trommel getrommeld, zeg maar. Ja, maar kijk eens hier. Deze was nog niks mee gebeurd, maar die beginnen nou toch ook wel... Oh, hier. Het werkt wel. Het moet gewoon langer. Nog. Kijk. Hier ook. Vooral op de randjes natuurlijk, maar dat valt je steeds overal mee tegenaan. Oké, zet hem maar terug aan. We kunnen het ding voor de herrie kunnen we hem ook wel gewoon daar binnen zetten, Dirk. Ja, ik heb er geen last van. Ja, laten we het doen joh, maar ja...
Kijk, dit wordt wel... Moet je die hier niet afdraaien? Ik denk dat we hem eigenlijk gewoon even een stukje moeten verdraaien. En wel, ik wil hem wel graag denk ik als een samenstelling houden. Anders weet ik totaal ook niet meer hoe het staat. Ja, of een stukje ijzerdraad doordoen. Ja, dat kan ook. Maar kijk, dit is goed. Kijk, dan draai ik hem gewoon die kant op. Dan nog vet aan. Dat is even vies. Ja, dan zet hem gewoon daar weer op de grond zeker. Ja, of eigenlijk beter gelijk daarop zetten. Hoe? Met die kant daarop zetten. Die kant daar zetten. Ja. Dus dan hou hem recht, dan zet hem zo en dan leg Ja, hem dan plat. leg hem plat. Maar Zo. Plop. Zo. Zo. Plop. Ondertussen tegen 1 minuut. Maar. Ja, dat moet altijd. Er moet speling op zitten, anders kan het niet bewegen. Maar dit is goed zo. Onder. ja, vieze vingers krijgen. Maar ja. Nou, het valt best mee, hij is best wel droog. Ja, dat is niet zo verkeerd. Zo. Ja. Oh. Oh, wat vindt hij lekker. Ik dacht dat jij daar was. Doe maar weer zo. Ja. Nu hem erop leggen. Doen, dat gaat zeer doen aan je vingers. Ja, dat zit ik ook altijd te denken. Oh ja, wacht even. Weet je hoe ik dat gedaan had toen? Ik had daar wat blokjes hout tussen gelegd waar die op lag. Want ik tilde hem dan op maar aan één kant en dan een blokje hout ertussen leggen. Kan, dit kun je ertussen leggen zo. Ja, gewoon nee. Gewoon veel simpeler. Gewoon laten steunen op die rand en op de pallet. Zo ja. Ja, dat kan ook. Ja, en als je dan daar op die andere hoek ook een legt, dan... Ja. Ja, dan zou die één in het midden kunnen leggen misschien. Dan ligt hij nu net dan ligt hij stabiel. Kijk. Hop. Oh. Niks, geen vingerspijn gedaan. Nee. Oh. Mijn broek is rood en mijn vingers zijn rood. Ja, mijn broek ook. Ja, mijn vingers ook. Hop. Goeie. Nou, deze nog. Grapje. Nee, zie je wel. Bout erin draaien. Zo. Ja, oh, hierin draaien. Ja. Ja. Flop. Goeie. Ja, die willen nou niet meebewegen, die ringen natuurlijk. Kijk hier. Echt niet? Nee, we hadden bij het gat moeten beginnen. Maar op zich maakt er niet alles uit, denk ik. Want volgens mij kunnen we ze ook wel... Nee, maar die ringen hoeven toch niet mee te bewegen. Kom, je kunt hem gewoon draaien. Ja, draai Die maar. ringen die blijven stilstaan. Nee, ja, precies. En dit gaat ook. Dus dan... Kijk. Ja, maar Nee, dit gaat wel. Alleen Je moet een beetje tillen, denk ik ook.
Kijk, stil. Ja? Doe maar. Oh, je kan het zelf wel, joh. Maar kijk eens. Die bewegen niet, die Dan moeten dingen. we schroeven draaien. Wat nare dingen. Jou? Ik kijk liever niet tussen jouw benen. Ja, doe maar. Nee, dat is gewoon goed. Kijk, kogels erin dan. Maar toch ligt hij niet aan. Nee, maar hij ligt hier ook niet aan volgens mij. Ja, hé, nou doet hij het. Ja, Ja. een beetje verder. Oh, maar. Ja, maar nou gaan ze zo ook rollen dadelijk al. Dat gaat natuurlijk heel snel, hè. Dat gaat nou op die kogels steunen. Ja. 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 Oh, maar dat is al veel. Ja. Hoe verder we komen, hoe soepeler die gaat. Ja. Ja, dadelijk kan hem gewoon een zieper geven en dan... Klein stukje terug. Ja. Maar een klein stukje dan ik steeds draai, dacht ik. Nou, dan zien we. Nee, zeker niet als ze in dat vet zitten. Ja. Oh, dat is te veel. Zo. We moeten hem niet te ver draaien, hij is eigenlijk elke keer net te ver. Ja. Depressief. Ja, ik niet, want hij gaat steeds soepeler draaien namelijk. Die kogels beginnen hun werk al te doen, hè. Ik denk toch dat ze er in de fabriek al wel eerst gewoon een halfvol erin leggen, hoor. Mogelijk. Op een gegeven moment weet je... Nou, toch gaat het wel vlot. Zo kun je er gewoon al in duwen. Dus nou hoor, hij begint lekker... Heel ver had ik het uitvast. Doe eens terug. Ja. We zijn bijna rond. Ja, nu wordt het pas echt spannend, hè. Hebben we ze nou allemaal gehad? Dat is goed, dus eentje niet, dadelijk. Hoezo? Die ligt daar nog. Ja, die ligt daar op de Even terug. Oh ja. Ja, dat klopt. Maar dadelijk hebben we er één gegeten bedoel ik, dat is veel erger. Ja, dan draai je gewoon door. Ja, dat klopt ook wel. Hij draait nou soepel. Hey, we zijn er. Nee, nog niet. En? En dan nog één open vakje, hoop ik. Ja. Wees ook zo. Zo. Draai zo. Oh, even terug. Oh, is dit hem al? Ja, dit is het. Hé, doe eens terug. Oh, wacht hè. Ja, dat is goed. Dan zit gewoon een koppelstuk. Kijk, Ja. koppelstuk en kogel. Ja. Nou, dan zijn we rond. Zit ze er allemaal in. Het propje erin. En dat clipje, waar is dat? Dat weet ik niet. Oh, die zat erin. Nou, die zat hier niet in hoor, net. Ja. Klinkt. Oké. Ja, gaan we hem gelijk eronder leggen dan of zo? Moet hem niet eerst verven nog?
Wat wil je er nog, wat wil je er nog aan verven Hij dan? moet grijs worden, toch? Dit zie je allemaal, hè? Ja, dat Die is hele zo. rand, die was ook helemaal grijs. Ja, oh ja, en die stoflip moet er ook in. Ja, maar dan moeten we echt even wachten tot die droog is, denk ik. Ja, Dus ik kan hem daar ook al binnen leggen. het is. Ja, als je hem nou echt een zwieper had willen geven, hadden we er gewoon WD-40 in moeten spuiten. Niks. Ja, WD-40 al een beetje, toch? En dan moet daar de plek liggen waar die hatches liggen eigenlijk. Dus eigenlijk wat we nu moeten doen is dan die ring binnen, die ring hier liggen. Dan die hatches in elkaar zetten, dat die weg kunnen daar. Dan hebben we de vloer vrij. Dan kan de koepel eraf, die kan dan daar liggen. En dan kan de ring dan hierin. Maar we kunnen... En als we die ring ondertussen zo net zo op die pallets leggen, zo hier. Dan kun je hem ook al helemaal in orde maken. Ja, ik denk de ring beter even daar gewoon kunnen leggen op de lastafel. We kunnen hem daar gewoon even lassen. Dat kan ook, we kunnen hem er overheen Het is tillen. gewoon overheen hijsen, is het ding uit de weg. Ja, dan kan de koepel naar hier. Want hij hoeft er morgen toch nog niet erin, denk ik. Nee. Want ik denk dat hij dan nog niet droog is. Nee. Hij moet eerst gewoon klaar zijn. Ja, dan kunnen we hem beter helemaal eroverheen tillen. Hij moet wel weg hier, want anders gaat het regenen. Nou, als hier licht gaat, het ook nog wel regenen hoor. Die is wel weer afgekoeld inmiddels. Zou ik doen. Dat kan wel hoor, maar Ja, je kan wel verder nog. ja, dan rijdt echt het hendeltje op. Ja, ik kan. Zak hem maar. Hij gaat er ook daar afrollen, kijk maar. Maar nu wel. Oh jongen. Oh, wacht even. Laten we dan even de heftruck wegdraaien. Ja, zijn maar. Oké. Laag op de plek. En achter hier ook. Die hand moet iets omhoog. Kijk, dit is perfect. En dan kan hij gewoon hier lekker drogen. En dan als hij morgen droog is, dan doen we de wisseltruc. Ja, is goed. De ring van de commandant pakken. Kunnen we die dan in elkaar zetten. Dat scheelt wel. Maar dan kan die al hier op. Dan is het al één ding weg zo te zeggen. En dan, ja, die. Ja, die. Ik weet, ja, je weet niet dat dit. Ja, dit is nooit hetzelfde. Dus we zouden ook de veren van die kunnen pakken. Dan kunnen we deze gewoon helemaal in elkaar bouwen. Ja, nee. Dan zijn er deze 3 dingen weg en dan is hij klaar en dan kan hij naar waar. Kan je laatste dat doen? Goed? Hey. Die hebben daar ook nodig. Hop. Ja. Ja. Hier. Oh joh. Nou, dat is, misschien moeten we toch een keer een nieuwe diesel erin gaan doen. Dat is echt niet oké.
Oké. Het werkt nog wel. Ondanks dat het zo'n dikke prut geworden is. Grappig steek toch. Kunnen we een beetje inlopen denk ik. Kijk, die zijn wel een beetje geroest. Oh. We hebben net bij de koepelring gezien dat er allemaal van die segmenten in zaten, waar dat de kogels in zaten. Bij die twee koepeltjes, de luiken zeg maar. Ja, daar zitten dus gewoon ringen uit één stuk in. Ja, deze is dus kapot. Hier is een stukje opgefrommeld en zo. We gaan hier een stukje tussenuit halen. En dan met een beetje plaat gaan we een nieuw stuk maken. En dan komt dat goed. Ja, deze is nog heel. Het werkt best goed. En dan. Ingegooid, maar kijk, dat begint ook al goed schoon te worden toch. Daar gaan we andere in zetten. Maar laten we even kijken of dat het andere pakketje hetzelfde is. Dat lukt wel. Gewoon met hoe heet dat? Stappenboor. Ja. Is dat hetzelfde? Ik denk het wel. Lengte wel in ieder geval. Kijken of het aantal veren ook hetzelfde is. 8, 12, 9, 10, 11, 12, 13. Kak. Dat is er één meer. Oké, nog meer problemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. We kunnen die klep ook niet monteren. Waarom niet? Omdat die heeft 13 veerbladen en die andere 12. Ja, dan moeten we het toch gewoon even laten snijden, want Ja, dit is niet zo spannend. Het is verenstaal wel. We kunnen het... Ja, deze die moeten we niet meer terug willen zetten. Die gaan gewoon breken denk ik hoor. ja, je kunt er eentje testen. Ja. Ja, ze zijn ook best wel ingeroest zeg maar. Dat was een beetje het dingetje. Even kijken waar ik dat had gezien. En dat is hier zo bijvoorbeeld. Hier zo, dat is een hap eruit. Ze zijn wel flink gebrand ook. Ja, ja, ik zou zeggen, hij veert misschien al niet eens meer. Als ik hem gewoon plooi zo. Kijk, een kwartslag en dan komt het weer gewoon terug. 2 millimeter. Zo.
Ik ga even kijken of 2 mm, of ze dat hebben bij staartjevakwerk. En of dat ze zo veren staal kunnen snijden. Dan kunnen we deze dingen gewoon even intekenen en dan kunnen we ze gewoon laten snijden. Er zit zoveel troep op. Is goed genoeg, denk ik. Moet toch nog geschilderd worden, dit. Oh, zoek de verschillen. Zal ik jou dan gauw vertellen wat verschillen zijn? Kijk, bij deze zitten de gaatjes daar en bij die zitten ze daar. Ja. We hebben nog een paar van die, hè? Die hadden we net ingegooid. Die zijn eigenlijk al best heel goed. Dat is die andere. Oh, daar. Daar hoeven we niet meer een draaibank te doen. Zo goed zo. Kijk. Kijk. Dat is een goeie. Kijk langs welke kant hier doorgeschoven zat. Want de torsiveer zult het niet lekker vinden als ze nou in één keer andersom gebogen worden dan ze de hele rest van hun voorgaande leven waren, zeg maar. Nee, dat klinkt fantastisch. Het is alweer zover. Ja, tijd voor de comments. Ja. Kom, hoe laat is het eigenlijk? Ja, het is gewoon 5 uur. Oh. 3 voor 5 is het. Ja, nee. Daarom, dus laten we ze rapper de flat doen. Want daarna moeten we natuurlijk ook nog de English Summary doen, hè? Ook nog. Tank tandenkrans ontroesten. Vlog 362. Wout Rikkering. Die zegt, kunnen jullie een STL-bestand van de mortieren delen? Dan kunnen alle kijkers met een 3D-printer jullie helpen om die rekjes vol te krijgen. En heb je een mooi gevulde postvlog. Hey Wout, ja, dat is heel vriendelijk aangeboden. Alleen ik heb echt geen idee hoe die dingen eruit moeten zien eigenlijk, die daarin zitten. Mortieren? Ja, mortieren. Wat zijn dat dan voor? Ja, volgens mij zitten daar, zijn geen echte mortieren, maar meer die rookpatronen, denk ik. Bedoelt hij die rookdingen, die potten? Ja, dat denk ik. Die staan in die, dat zijn die rekjes die wij daar binnen in de koepel hadden, zeg maar. Ik denk dat
als je dat zo graag echt wil printen, dat je even een afbeelding moet zoeken. Ja, ik heb geen idee hoe die dingen eruit zien. Het, Nee, ik weet het laat staan dat ik een STL-bestand ervan heb. Dus ja, dat is wel een heel goed idee natuurlijk. En dat zou wel super zijn als mensen dat willen doen voor ons. Maar wij hebben die bestanden ook niet. Dus dan moet je even googlen, denk ik dan. Ja. Ja, wel top aangeboden. Dat wel. Joost zegt, de heftrut is wel een hefsled geworden. Ja. Ja, dat is een beetje achterstallig onderhoud aan, inderdaad, ja. Nou, ik moet zeggen dat hij het vandaag wel weer goed deed eigenlijk. Hij had goede zin. Ja, als je de benzine in doet dan... Nee, dat is kletskoek, want hij loopt gewoon beroerd en het ding zit gewoon vol met benzine, hè. Oh. Dat is niet het probleem. Nou ja, dan valt hij weer Maar stil. te weinig, want Ja, als je dat is choco gewoon- op doet dan... Maar hij lekt geen benzine meer. Maar hij rookt ook als een malle. Ja, die carburateur klopt echt helemaal niks van. Misschien dat gewoon de ontsteking ook wel van tijd staat en zo. Of de zuigerveren zijn gewoon naar de ballen en of de compressiedruk is gewoon te laag. Ja, maar dan zou hij heel erg langs je kartenventilatie blazen, maar dat doet hij eigenlijk ook niet. Ja, dat hebben we nooit gecheckt, toch? Ja, elke ding was laten draaien zo. Ja, zeker, want ik heb al eens een keer eerder gekeken of ik hem wel beter kon laten lopen met niet te veel moeite. Maar dat was hem niet, zeg maar. Nee, dat wel Ik ben al eens een keer eerder met die ontsteking wel aan het vreugelen geweest en toen werd het wel wat beter op dat moment. Dus ja. Ja, dat is wel een puntje van aandacht, ja. Jacques Tar, die zegt... Appreciate the update in English. Keep it up, guys. Shame it takes so long to get the gun barrel cleaned by the authorities. Yeah, Jack. Great to hear you like the English summary. And we are going to do that right now again. Of course, it takes some time for the authorities to get the paperwork done. And now we also have this corona matter, and now it takes extra long. But I think I just have to call some people again to get things rolling. Maybe it's on someone's desk and everybody forgot about it. So it's possible. But I'm pretty sure the action is not at my desk. So it's stalled somewhere in the process, I'm afraid. So we have to check that. Excellent. Let's do the English summary. Today we started with telling. They were harvesting some trees. There were a lot of dead trees back at the forest side, also a few over here. And there were some really large trees which were hanging toward the building. So we have those cut off. So that's what I told at the beginning of the video. After that we were looking to our newest asset. That's the concrete mixer over there. Because we have a lot of parts, the small parts, which need to be cleaned, and we didn't want to do that with the blaster. We want to use the blaster for the parts like the bigger parts over there, which are a little bit vulnerable. So we didn't want to send those to the blaster, so we prefer to do those by ourselves. Well, then we filled the concrete mixer with the blasting grit and the small parts and have it running, and it works pretty well. They are getting cleaned, nice, and at the same time we filled that container over there with other small parts, because in the post vlog we got that liquid over there, and it should also clean rust from metal parts. So, well, that's a little bit of an experiment, but there's also paint on those parts, so I think they need to be put in the concrete mixer afterward as well. So, then Dirk was busy with taking the rust off the turret ring, which is over there. We place it inside again, assemble them well. In the meantime, I was taking out more bolts from the outside of the turret. Dirk painted the ring in the undercoat,
It's that's nice paint. I like that a lot. Where is it? Oh, it's over here. Het is toch eigenlijk een basic ook. Yeah, it's base coat. Yeah, and this also you can apply it directly over rust. So if there's some leftovers of the rust, then this will, some kind of chemical process. It works pretty well. It's not very thick, so you can apply it really smooth, but it does give a good coat immediately. You don't have to paint it in more layers. One thing is it takes a lot of time to dry, but I think that has to do with the process of the rust being converted to something else, probably. Okay, when that part was finished, we cleaned all the balls and the cages which go between the two rings. And we assemble them outside by rotating the ring one piece and then put the ball in, rotate a little bit further, and then 180 balls, so it took some time. After that we discussed how we were going to put the ring under the turret, because there is this small support welded to the big support on which the turret is resting right now. So the turret has to come off, the ring has to go in, and then the turret is put back on. So we were discussing where to do this and how to do it, because we can lift the turret at the back side and open it from the support like this, and then use the forklift and shove it in between. But we think it's a little bit tricky to lift the turret on one side, especially because the front side of the turret is much heavier than the back side. So there is a little bit of risk that it will do like this. We lift it like that, and then the support will slide to the back and it can drop on the floor, and we don't want that to happen. So we think it's more wise to just lift the entire turret, as we have done before, and put it on the ground where the turret ring is at the moment now, and then lift the turret ring into the support and place the turret back on. Okay, after that we start working on the hatches, because we want to get more space on the floor, and they can be put together, assembled pretty easy. The only thing was we have the ring, the cage for the balls that was too badly damaged. So Dirk made a new part and welded it in between. In the meantime, I was cleaning out these bushes. Those are needed for the hatch. That's it's the hinge for the hatch, and it also holds the torsion bar spring. One of the torsion bar spring assemblies has been torched really badly, and it also has been eaten a little bit by the rust. Therefore we think it may break apart if it moves up and down too much. So we were thinking about having some spring plates cut new, and then fit new spring plates in there. And we also need some new balls, because, and then I mean these balls, because these are, this one is good, but some of these more look like tiny planets. Yeah. So, and that's about it, I guess. And now I can ask Dirk, but he always says, no, I have told everything. Everything is I read complete. that in the comments. Yeah. And I read one other thing in the comments, and we have to solve that right now. Okay, let's do it. Oh yeah, this one. Yeah, I remember. That has to hurt. So,
Safety first, eh? That solves it. Oké, wel, top. Ik zou zeggen, mensen, hartstikke bedankt voor het kijken naar deze video. Tot de volgende.